Goedemorgen Frans. Goedemorgen, dag Rob. Wat ben jij aan het doen? Lekker in het zonnetje een schilderijtje aan het maken, want dat deed meneer de Snats vroeger ook. Ging die dan ook ergens zo zitten, denk je? Die zat hier lekker en die ging een schilderijtje maken en dat had hij dan absoluut ook eventjes nodig om zijn pilsje mee te betalen. En hè? Ja, en dat lukte van de 10 keer 9 keer. Met een beetje geluk vind je trouwens nou nog schilderijen van meneer Windhausen. Die was een broer van Albin en Paul. En die schilderde nog eens af en toe. En dan maakte hij bloemstukjes, zoals ik nou aan het doen ben. En dat werd dan te gelde gemaakt in een lekker pilsje. Ja, hier is het ook weer kiek omhoog, maar 2 etages kiek omhoog. Ja, normaal gesproken kijk je inderdaad hier omhoog naar de Christoffel, waar iedere romanenaar naar omhoog kijkt, want hij weet gewoon dat hem dat alles brengt. Kijk omhoog, maar kijk ook naar de Snats. Een richtig belle époque cadeau. Een chic café in Rooijenstein en 3 hooghoes in 8 niveau. Kijk omhoog, boven de Snats, hoe het gouden beeld in het zonlicht stuit. De dag dat ze naar boven kijkt, brengt stuftig geluk en gebeurtig niks. Oké. Nou ja, Dat is het verhaal. We hebben omhoog gekeken. Ja, ja. Hij brengt ons geluk, de patroon van de reizigers. En als je kijkt, de dag dat je kijkt, ben je verzekerd van een onvoorziene dood. Gevrijwaard, niet verzekerd, gevrijwaard. Ja, nee, ja, je hoeft er maar in te geloven, toch? Ja, maar dat houdt serieus hoor, anders zat ik je niet. Nee, maar ik zeg altijd, gedachten zijn krachten. Absoluut. Ja, Frans, zoals beloofd zitten we hier bij de Snats. Het is een heel bijzonder gebouw, hè? We hebben de tekening gezien van de metselaars die heel trots bij dit gebouw stonden, hè? Want dat straalden ze ook uit. Zo Absoluut. van, kijk eens wat wij gemaakt hebben hier. Absoluut. En als je dit pand ziet, dat is zo mooi op die hoek, in één lijn met die kathedraal. Dat is prachtig. Dat is inderdaad, nou je het zo zegt, die horen gewoon bij elkaar. Ja. En de bouwkundige versieringen, die hebben hier en daar ook wel een klein beetje, nou laten we niet te ver doorgaan, maar de ronde raampjes zijn er in ieder geval aan 2 kanten. Waar ik eigenlijk een beetje op wil wijzen, is op een aantal zaken die we hier kunnen zien. Typisch Dupont is bijvoorbeeld de wenkbrauwen boven de dakkapellen. Als je omhoog kijkt, links langs die perron op dat dakje, heb je een klein dakkapelletje met een echte wenkbrauw. U ziet het waar het raampje nou open gaat. Ja. Nou, dat is helemaal Frans Dupont. Weet je wat we dat ook hebben gezien, Rob? Bij 2 andere panden, maar 1 zeker. En dat is bij Verkoch. Ja. Precies dezelfde wenkbrauwen. Ja. Zo herkennen we iedere keer weer die mooie panden van Dupont. Ja, een soort handtekeningen, hè? Dat is een handtekening, maar dat een beetje Arabisch aandoende hoefijzerraam. Trouwens, alle hout van de ramen heeft wel op een of andere manier een ronding. Dat is ook helemaal typisch Jugendstil. Je ziet het natuurlijk ook in de grote steden, maar Frans Dupont heeft dat mooi meegebracht toen hij zijn lering deed in Parijs, in Brussel, in Amsterdam, in Antwerpen. Hij is hiermee naar Remont gekomen en daarom is dat ook zo uniek dat wij dat hier hebben. Je ziet ook, wat ik al eerder aangehaald heb, het beroemde klepeltje. Het klepeltje komt voor in de decoraties onder de dakgoot en ook in het ijzerwerk van het balkonnetje. Heel mooi vakwerk, je zei het al op. Vakwerk en met name het metselwerk. Ja. Daar zouden we voor de andere kant ook nog moeten kijken, want dus het zijn ware kunstenaars die hier het metselwerk hebben verricht. Ik heb foto's gezien met meer dan 25 metselaars die er maanden hebben gewerkt, met 25 stuks. En dat was zonder ramen nog erin, helemaal zelfdragend hadden zij dus met een prachtige strengsteen. Dus een hele harde steen hebben ze dus een heel mooi pand gemaakt. En dan die lijnen, die witte lijnen, die afscheidelijke lijnen, die dus ook het pand prachtig decoreren. Dat moet je dus ook even aanschouwen. Als je doorgaat, dan zie je
Heel veel kleine dingen in de rondingen. Het mooie van de Snats is eigenlijk, dat zie je in heel veel winkels van Frans de Pau minder. De puien zijn eruit gebroken, maar hier zie je dus toch echt nog, ook in de onderkant, zie je een aanpassing van de Pau die origineel is. Ja. Ja, het leuke is ook dat rechts dat raampje eigenlijk van het dagverblijf van de winkelier. Hè? Dus Ja. Dat rechtse raampje, Ja, daar, ja. daar zat die winkelier natuurlijk overdag. Ja, Had hij een klein keukentje waarschijnlijk en daar zat hij gewoon te wachten precies. tot Ja. de klanten kwamen. Dat hè? was eigenlijk heel gewoon dat er een soort erkertje was. En dat erkertje, dat was om eens te kijken, komen er klantjes? Ja, precies. Ja. En ook wel om 's middags even een dutje te doen, Ja, denk ik, ja, ja. en dan de zon te pakken. Hè? Ja, zo is het. En die consoles die daaronder gemetseld zijn, we kunnen ze door de parasol nog niet zien, maar je ziet ook consoles daarboven weer. Hè? Die zie je in hele mooie Frans de Pau huizen voor een schoorsteen te dragen, maar ook vaak om een erker te dragen. Dat is hier het geval. Frans, even iets heel anders. Hè? Wat ik mij nu vanochtend afvroeg toen ik in de trein zat. Ik heb ooit eens iets gemaakt over de kathedraal en het sprengcommando in 1944-45. Wanneer dat precies geweest is, weet ik niet, maar volgens mij begin 45. Dat ze de toren hebben laten springen. Dan hadden ze twee dingen kunnen doen. Die kant op viel die over de weg, hadden ze zelf last ervan. Die kant op, dan viel die op de andere weg. Deze kant op, dan had de Snats er denk ik niet meer gestaan. Dat zeg je helemaal goed. Dus jij veronderstelt ook dat het een bewuste keuze is geweest van het sprengcommando om die toren in de kerk te laten Ja, vallen. een middenschip laten vallen. Dat heeft ons heel veel restauratiekosten opgebracht. Maar van de andere kant dan kun je wel eens gelijk hebben dat er daardoor in de omgeving helemaal niks ernstigs gebeurd is. De toren is volledig omlaag gekomen. En natuurlijk stuf. Stuf die kwam omlaag en we hebben hier tot 1957 gebouwd om die hele kathedraal weer opnieuw op te knappen. En toen heeft diezelfde stuf die daar bovenop staat, die heeft hier op de markt gestaan. En de mensen die hebben daar een briefje in gedouwd. En die hebben gezegd, Christoffer, steun ons. En diezelfde wens, die spreken ze nou nog uit. Die mensen die nog leven, die toen daarbij waren. Maar hij is eigenlijk de beschermer geworden van Roermond. Want het is niet de eerste keer dat hij omlaag gekomen is. Nee. Er zijn heel wat liedjes over. Hij is de heilige van de kerk, maar ook echt de beschermer van de stad en de beschermer van de reizigers. Ja, een heel klein detail. Hè. Men zegt het, ik heb het vaak gezien. Als de bliksem in de toren slaat, slaat hij, of tenminste als hij in Christoffel slaat, dan slaat hij in de hand van het jongetje. Ja, dat kun je zelfs zien als de zon fel schijnt. Dan zie je het vingertje omhoog van het Jezukindje en dat is koolzwart. Dat is ongelooflijk. Dus het allerhoogste Dat klopt. punt Dat is klopt. de bliksemafleider. Ja, Ja, dat klopt. Nou goed, genoeg over de Christoffel. Ja, daar kunnen we nog een dag aan besteden. Want de man die dat ooit gemaakt heeft, hè, of tenminste me hersteld heeft zoals hij er nu uitziet, hè, Quint Lomme. Ja. Die heb ik een paar keer gesproken over. Hij zegt, ik heb zo'n hoogtevrees. En ik vond het zo verschrikkelijk. Ik zeg niet, maar ik vond het zo eer en zo'n trots om Zo dat te eervol. maken. hè. Om dat te mogen doen. Ja, ja. Er is dus ooit een gesprek geweest over hoeveel blaadjes goud dat hij gebruikt. Er zijn ontelbaar geweest. Die heeft heel veel goudblaadjes moeten plakken. En ik vind het zo mooi dat hij inderdaad in ons Roermondse volkslied voorkomt. Waar het gouden beeld in het zonlicht staat. Ja, dat spreekt zo vanzelf. Ik denk dat we geen stad hebben, niet in Nederland, niet nergens, waar we zo'n prachtig beeld van 3,90 meter, helemaal van brons, hierboven op zo'n kathedraal hebben staan. Noem jij er een? Ik zou niet weten waar. Nee, Het is uniek. nou, ja, even een anekdote. Ik zat in de Roermondse raad en er gebeurde iets in die raad. Ik was helemaal, ja, de weg kwijt wil ik niet zeggen, maar ik was best wel boos. En toen ben ik voor de spreekgestoel te gaan staan en toen heb ik gezegd, en Christoffel, hij keek naar beneden. Hij aanschouwde dit. Hij schudde zijn wijze gouden hoofd en weende lang, diep en bitter.
Dank u wel, voorzitter. Ja, ja. Dat zijn doordenkertjes. Dat soort uitspraken die zijn ook in het verleden meer gebeurd en meer gebruikt ook. Hè. Ik ben van huis uit een beetje muzikaal opgevoed en er is een heel klein liedje. Ik zou het vandaag ook wel even heel kort over die Christoffel willen laten horen. En Christoffel, goeie kloot, die viel van de toren dood, viel er af en broog de staaf. Arme Sint Christoffel maakte in een roffel en toen viel er van de toren af. Heel veel oude mensen hebben dat gezongen als kinderen. Dat is het leuke, er zit een enorme traditie in Roermond. Ja, precies. Ja. Maar goed, andere keer Christoffel. Ja, we hebben het over Frans en Paul. Ja, nou, het pand op zich, hè, Frans, Ja. is natuurlijk een eenling op dit mooie plein. Absoluut. Ik heb hier kort geschreven en jullie kunnen dat ook zien. Dat zijn allemaal de tekens die hij iedere keer terug laat komen. En ik heb het kort bewoord. Stoere vakmanschap en een stenen spel. Zijn eigen art nouveau bouwkunst. Bewonderenswaardig. Met een serre onderdak, zoals je al zei. Materialen kunstig samengevat. Kijk omhoog, want dit is een parel voor de stad. Is het ook. Als je nagaat, 1880 was Frans de Paul geboren. Hij was 24 jaar oud toen hij hier zijn bedrijf begon. Een van zijn allereerste panden was hier de Snats. En hij heeft er wat neergezet. En ik heb zo het idee dat de ondernemers van Roermond gedacht hebben van... Wauw. Dat moeten we bij zijn. Die moeten we hebben. En wat heeft hij dan eigenlijk gedaan? We hebben het ondertussen samen kunnen bekijken. 30, misschien 40, toen in de tijd nog meer panden in een bepaalde jugendstilvorm helemaal omgebouwd door een façade voor te zetten. Voor een pand wat uit de 14e, de 15e, de 16e, de 17e eeuw was, want Roermond is al heel oud. En hij maakte daar een nieuwe stad van, een moderne nieuwe stad. En daar proeven we nog iedere keer de genuchtjes van. Frans, we staan in Ouvert du Pont. Zien prachtige geboeg. En tekening heeft erin gemaakt. De Snats is een stukje van dicht geweest. Wat is nu dit idee? Dit stuk, hoe vind je dat terug? Dit stuk is in principe nog te zien. Oorspronkelijk was dit hele tekening afgekeurd. Maar toen heeft Dupont het aangepast en heeft hij bijvoorbeeld hierboven op het dak heeft hij die uitbouw gemaakt. Ja, prachtig. En dan, de ramen zijn ook iets anders. Ja. En onder was dus de sigarenwinkel. Maar dat is een sigarenwinkel. En deze poort is gehalveerd, is geen deur geworden, want die deur is uiteraard later op de hoek gekomen. Ja, maar dan hebben ze hier dus een stuk niet uitgevoerd als zodanig. En ik kan me tekeningen herinneren dat dat een groot wit gebouw was, met een open doorgang. De bouw heeft hier ook een doorgang. Maar waarom heeft dat nu niet mogen uitvoeren dan? Wat denk je? Mijn mening is dat er vroeger gebruik werd gemaakt van die onderdoorgang, puur door de Roermondse burgerij als openbaar toilet. Doen mensen dit? En dat was natuurlijk niet de bedoeling. Nee, en zodoende ook, met name om die doorgang naar de Pastoorswal groter te maken, dus die grote Kerkstraat, om dat wat ruimer te maken, is dit gedeelte dus niet uitgevoerd. Eigenlijk wel jammer. Dus een paar zeikers hebben ervoor gezorgd dat dit niet gebeurt. Zo kun je het zien. Dankjewel Frans, geweldig, wat een informatie. Hey Frans, nu staan we een beetje aan de zijkant en er is een gietijzeren hek. Zit daar weer het klepertje in? Ja, dat kun je goed zien. Het zit aan de voorkant zeker 9 in totaal, aan de 2 zijkanten ook. En dat komt steeds weer opnieuw terug. Het is een heel meesterlijk hekwerk. Als je van dichtbij bent, zie je ook dat het een heel dik smeedwerk is. Wat dus best wel ambachtelijk gemaakt is. En dat was hier in Roermond een firma, die heette Meijers Rietjes. En die zaten op de Heilige Geeststraat. Die naam hebben we meegenoemd, hè? Ja, inderdaad. Hij zal er samen mee gewerkt hebben, denk ik. Ja, denk het ook. Ja. Wat we nog meer kunnen zien, de hardsteen die gebruikt is, heel vaak is dat een teken dat er
best wel geïnvesteerd wordt. Ruime beurs. Veel hardsteen als sluitstenen bij de ramen. Dat is toch wel typisch. Ook de dragers onder de serre, onder het balkonnetje is met een mooie versierde hardsteen. En het is ook niet onmogelijk dat bijvoorbeeld meneer Stignon, die dus op de Singel zat en zelf ook een pand heeft laten bouwen door Dupont, daardoor ook weer een goede klant heeft gekregen aan Dupont. Werk met werk. Zo is dat gewoon. Verder kun je zien 3 lichtvenster. Dat zijn die 3 kleine venstertjes die daar staan. Die staan op een prachtige, noem het maar een wenkbrauw. Alle ramen hebben een wit stenen wenkbrauw. Ook typisch iets van Dupont. Dan zien we dus de Jugendstil raam is licht sierlijk gebogen. Kijk maar naar welke raam dan ook. Het zijn geen echte rechte houten constructies. Zelfs in de scheiding van het bovenlicht en de 2 benedenramen zie je nog een kleine boging in het hout. Heeft zonder meer werk gekost, maar het getuigt ook van meer vakmanschap. Dan kun je zien, kelderraampjes die zijn ook met prachtig smeedwerk gemaakt. En heel mooi vind ik persoonlijk, daar zouden we ietsjes verder moeten afstaan. Dan zien we deze, die afgetopte toren met dat hoefijzerdakraam. Daar zou je zo van denken, we staan hier in Luik of we staan hier in het Belgische. Maar dat is zo aan-Nederlands als het maar kan. En daar zie je ook weer die halve zon en die stralen. Hè, die we dus duidelijk terug hebben zien komen in diverse panden. Ja. Wat ik dus heel erg mooi vind, en dat is ook pas later door mij gezien, dat zijn die verlenging van die metselvakwerkjes, de dragers. Je kunt kijken waar je wil, het is allemaal, je ontdekt iedere keer nieuwe dingen. Ja, het zijn gemetselde Latijnen, hè? Ja, het is fantastisch zoals hij het hart. Kijk nou eens naar die hardstenen scheidingen tussen dat raampje en daar beneden zie je links en rechts een klavertje 4. Dus je ziet dat de Jugendstil ook overal geluk brengt. Dit is het ook geweldig. Ja, hè? en wat we al eens gezegd hebben tegen elkaar, nou moet je kijken, daar is een flinke inslag geweest. Hè? Zie je dat? Ja. Ja, dus die oorlog, die heeft natuurlijk best hier ook flink huis gehouden. En dit zal er niet zo ongeschonden van afgekomen zijn als je bedenkt dat de kathedrale toren, een van de laatste dagen van de oorlog, volledig omlaag kwam in de kerk viel. Dan zal hier ook wel een klein beetje... Als je die kant op was gevallen, was dit hele gebouw hier bovenop? Ja, waarschijnlijk had hij er niet meer gestaan. Nee, misschien is dat zelf vooruitgedacht door het sprengcommando, maar dat weten we niet. Nou, ik weet niet of die zo mensenlievend waren, maar ja. Nee, ze hebben gewoon dynamiet gedouwd, meer niet. Ja, weg moesten die torens, zo snel mogelijk. Alle torens in Limburg. Ja, absoluut. De geallieerden aan de andere kant van de Maas die moesten geen herkenningspunten hebben. Dat was het punt. Nee, maar goed, het was ook, er is een boek over verschenen, iedere kerkentoren werd opgeblazen. Iedere kerkentoren. Ja. Maar kortom, de Snats is een pareltje hier op de markt en ook in Roermond. En Frans Dupont hebben we gelukkig nog op veel plekken kunnen zien en bewaard eigenlijk. Hoe kunnen we beter afsluiten bij de Snats met de Snats? Ja, natuurlijk. En die ging hier altijd zitten en die dronk een lekker pilsje en hij betaalde met zo'n schilderijtje. Zullen we eens proberen? Dat gaan we proberen. Om met 2 grote witte Duitse kelken te drinken en met het schilderijtje. Bij dit zoontje. Dat gaan we doen. Is dit nou een Snats? Dit is de Snats. Die zat hier te schilderen. En die betaalde deze mooie pilsen met zijn schilderijtje. Gezondheid. Proost. Als wij dadelijk verder gaan, Rob, dan komen we nog bij een pand terecht wat nog 2 jaar eerder gebouwd is dan deze mooie Snats. Dat is op de Kapellenlaan, die is van 1904. En dat is een prachtig pand, dat heeft meneer Dupont gebouwd. Toen hij 24 jaar was, begon hij zijn eigen zaak. Dat was het eerste gebouw. Lijkt trouwens hier en daar best wel veel op de Snats. Ja. En daar gaan we volgende keer eens kijken. Maar ik kan het niet nalaten om nog eens even dat sfeertje van die Snats van toen nog
nog even op te halen voor veel Romondenaren. Ziet aan de groene, de snat schijnt naar de oos. Breng hem naar de statie, nooit meer boerenmoos. Dageremuin en heide, kook maar lekker kaart. Pap zoekt niet meer, weer niet zat. Mijn geld is half voor mam. En zeg tot ziens aan de boterham.